Ik geef thans het woord aan de korpschef, meneer Brian Isaacs. Dank u wel, collega Sweets. Geachte leden van de pers, leden van de korpsleiding, het managementteam van Korpspolitie Suriname en uiteraard de kijkers en luisteraars. Van harte goedemorgen. De korpsleiding heeft onlangs kennis genomen van een artikel dat is verschenen op waterkant.net op donderdag 24 juli 2025. En dat artikel had als kopstuk Van Dijk Silos, deel KPS is in cocaïneleger beland van mensen die in de trias politica met cocaïne bezig zijn. Dit artikel is herleid van een programma Retrospectie, de datum zondag 20 juli 2025, waarbij er uitspraken zijn gedaan door mevrouw meester Dr. Jennifer Van Dijk Silos. Nou, de korpsleiding heeft deze aantijgingen aan het adres van onder meer de korpschef, de korpsleiding, gekwalificeerd als ongefundeerd, ondermijnend en pertinent onjuist. En derhalve verwerpen wij de gedane uitspraken met klem. Beste dames en heren van de pers, kijkers, luisteraars, als Korpspolitie Suriname zullen wij heden ingaan op de gedane uitspraken. Nodig u uit om met mij te kijken naar het scherm, zodat de bedoelde uitspraken wordt gelezen. Uitlating gedaan in het radioprogramma Retrospectie, gepresenteerd op 20 juli 2025. Punt 1. Hij heeft het fascisme ingevoerd bij KPS door zijn speciale groepen te hebben. 2. Hij heeft ze intimiderend gemaakt. 3. Hij heeft ze wetten laten overtreden. 4. Het is fascisme wanneer een repressieve groep mensen, beleid of politieagenten die we hebben meegemaakt, die wet en recht negeren, alleen maar om je te onderdrukken, bedreigen, te intimideren en zelfs te vermoorden en er wordt niks gedaan. Ik geef het woord aan de korpschef. Dank u wel. Wij willen als volgt reageren op deze uitspraken. Het Korpspolitie Suriname is een grondwettelijk ingesteld organisatie. En wij als Korpspolitie Suriname oefenen onze taak uit in ondergeschiktheid van het bevoegd gezag. Maar meer nog, in overeenstemming met de geldende regels. En onze missie luidt daarom dat wij ons inzetten om de rechtsstaat in Suriname te beschermen in alle haar facetten. En als politieambtenaren hebben wij taken op het gebied van preventie, maar ook op het gebied van repressie. En die taken zijn allemaal ingekaderd in de wet, waar de spelregels zijn opgenomen van de handhaving en hoe wij onze taken en bevoegdheden moeten exerceren. Als mevrouw Jennifer Van Dijk Silos de wetenschap heeft dat er wetten zijn overtreden, door wie dan ook, denk ik dat het haar bekend is dat de bevoegdheid bestaat om melding daarvan te doen aan de bevoegde instanties. En in dit geval aan het Openbaar Ministerie. De aantijgingen dat politiemensen wet en recht negeren
om mensen te onderdrukken, bedreigen en zelfs te vermoorden en er wordt niks gedaan. Kennelijk doelende, er wordt niks gedaan door de huidige korpsleiding. Ten aanzien daarvan nodig ik mevrouw meester Dr. Jennifer van Dijk Silos om daarvan zo spoedig als mogelijk melding te doen aan het Openbaar Ministerie als ter zake bevoegde autoriteit, die dan een onderzoek kan gelasten. Als Korpspolitie Suriname gaan we ervan uit dat mevrouw Jennifer van Dijk Silos als gewezen bewindspersoon en in dit geval gewezen minister van Justitie en Politie, en meer nog als jurist, hier kennis van draagt en de wegen daartoe kent. De president stuurt zijn JTV, of hoe dat ding heet, op je af. De politie is misbruikt geworden op dit punt en de korpschef heeft vrolijk meegewerkt aan die dingen ook. De korpschef kan vrij veel dingen tegenhouden. Ik weet dat ze misbruikt zijn geworden. Ten aanzien van deze uitspraken willen wij als volgt reageren. Bij de politie is er geen enkele afdeling JTV bekend. De afdeling bestaat niet bij de politie. En de uitspraak dat de korpschef vrolijk heeft meegewerkt aan dingen, dat beschouwen wij en ik als korpschef als zeer insinuerend. Dus zeg ik, de dingen waarover mevrouw Van Dijk Silos beweert kennis van te dragen, dat ze daarvan melding maakt aan het Openbaar Ministerie, zodat er een onderzoek gelast kan worden. En als ze wetenschap heeft dat de politie misbruikt is geworden, ook ten aanzien daarvan zeggen we, maak er melding van bij het Openbaar Ministerie, zodat deze dingen waarnaar zij refereert of bedoelt, dat die zaken onderzocht kunnen worden. Er is een deel van ze is in het cocaïneleger beland van de mensen die in de trias politica met cocaïne bezig zijn. Geen corruptie met zo'n korps kunnen bestrijden. Ten aanzien hiervan wil ik als volgt reageren. Ook deze informatie over cocaïneleger, wie ze zijn, waar ze zijn, nodig ik mevrouw Van Dijk Silos spoed om die informatie te delen met het Openbaar Ministerie, zodat die dingen onderzocht kunnen worden. En ten aanzien van corruptiebestrijding. Het ontmoedigen van corruptie doe je niet alleen met het korps. Doe je niet alleen met het korps Politie Suriname. Daarvoor zijn er ook solide wetten nodig. En meer nog, goed bestuur. Ik kan in het verlengde hiervan aangeven aan de samenleving dat deze korpschef kort na zijn aanstelling tot korpschef in maart 2024 opgave heeft gedaan van zijn persoonlijk inkomen en vermogen conform de anticorruptiewet. En dat heb ik gedaan, maar dat ook mijn wederhelft ook daarvan opgave heeft gedaan. En die zaken zijn allemaal vastgelegd bij de notaris conform de anticorruptiewet. Oud-president heeft het fascisme binnen het KPS ingevoerd door zijn speciale groepen daarin te plaatsen. Hij heeft ze intimiderend gemaakt en wetten laten overtreden. We hebben fascisme en repressieve agenten meegemaakt. Agenten negeerden wet en recht alleen maar om je te onderdrukken, bedreigen, te intimideren en zelfs te vermoorden en er wordt niets gedaan. De politie is misbruikt geworden op dit punt en de korpschef heeft vrolijk meegewerkt aan die dingen.
Dames en heren, ten aanzien hiervan ben ik zojuist ingegaan. Ik wil dit nog eraan toevoegen. Gesignaleerde misstanden worden, als die zijn gemeld, worden die zonder aanzien des persoon onderzocht. Dat is het beleid dat gevoerd wordt. Dat zij moedeloos was tijdens haar periode als minister van Justitie en Politie vanwege het feit dat heel veel hooggeplaatste politieagenten in Suriname onderdeel zijn van de drugsmafia. Deze kwestie zou zij toen ook onder de aandacht hebben gebracht van de korpschef. Dat zij in 2016 voor haar eigen leven moest vrezen toen zij bezig was met haar drugsbestrijdingsplan. Ik kan ten aanzien hiervan dit opmerken. In mijn positie als korpschef, in de periode dat ik dien als korpschef, heb ik mevrouw Van Dijk Silos nimmer gesproken, nog ontmoet. En zeker de jaren daarvoor, in mijn vorige functie, ook niet. Ik weet niet naar welke korpschef wordt gerefereerd. Dank u wel. Dank u wel, korpschef. De mediahuizen mogen 1 vraag stellen. Niet meer dan 1. Nee, voor de orde. Ja? We hebben de 2 directieleden die ook een bijdrage zouden leveren. Prima. We geven het woord aan het waarnemend vervanger van de korpschef, commissaris van politie en Pinas. Ook een goedemorgen van mij, zijde, luisteraars thuis. Ik ben Melvin Pinas, directeur operatie KPS. Onder mijn beheer heb ik 4 regio's en 2 structuren. Namelijk de regio's zijn regio Midden, regio Paramaribo, regio West en regio Oost. De structuren zijn speciale diensten en bestrijding zware criminaliteit. Vanaf mijn aanstelling als directeur operaties heb ik een beleid ontwikkeld en dat is een no-nonsense beleid. Alle criminelen worden aangepakt. Dus ik ben helemaal versteld van dit bericht. Als er zaken zijn, kunnen die zaken bij de PG worden gedeponeerd. Maar het is jammer als je ziet dat mensen ongefundeerde uitspraken doen. Ik wil de medewerkers die dag en nacht werken om criminelen aan te houden, bij deze motiveren, blijf je werk doen. Raak niet onmoedig. Dus dat wil ik meegeven. Dank u wel, commissaris. We geven nu het woord aan de directeur beleidsvoorbereiding en beheer, commissaris van politie R. Akal. Dank u wel. Ook van mij zijde goedemorgen, pers en Surinamers. Ik onderstreep wat mijn voorgangers hebben aangegeven. Wat ik dus wil toevoegen is dat als we kijken naar het internationale aspect, dan zien we dat er een toenemend vertrouwen is in het Korps Politie Suriname vanuit internationale organisaties, internationale crime-organisaties. Wat ik hiermee wil aangeven is dat Suriname laat u zich niet misleiden door insinuaties, maar checkt u de feiten waarmee het Korps Politie Suriname onder leiding van de autoriteiten bezig is en vormt u daardoor op basis daarvan uw oordeel. Ik wil nogmaals gebruik maken van deze gelegenheid om te benadrukken dat het Korps Politie Suriname in haar beleidsplan, in haar beleid, haar visie, integriteit hoog houdt in haar banier. En dat wij dus ons personeel niet zullen laten criminaliseren op basis van ongefundeerde uitspraken. Dus personeel KPS, managementteam KPS, heer korpschef, het is mij een eer om onder u als hoogste baas van de politie te werken. En het is mij een voorrecht om als deel van de leiding te mogen geven aan een integer korps. Dank u wel. Dank u wel, commissaris R. Akal. Als slot geven we het woord aan de korpschef. Dank u wel. Op de eerste plaats wil ik dus aangeven dat het Korps Politie Suriname open staat voor kritiek. Men mag kritiek leveren. Daar staan we open voor. Maar het is zeer ongepast om instituten te criminaliseren en te doen overkomen
alsof elke politieman of politievrouw onbetrouwbaar is. Je vraagt je af, wat zijn de motieven daartoe? Te meer de korpsleiding samen met het management zich inzetten om die drempel tussen de burgerij en de politie te verkleinen. En we weten, we mogen niet generaliseren. Wij, en met wij bedoel ik de korpsleiding, wij overwegen om juridische stappen te ondernemen. En aan de samenleving, de Surinaamse samenleving, geven we mee. Het Korpspolitie Suriname, de korpsleiding en het managementteam en onze medewerkers. We zijn vastberaden om naar beste vermogen te werken naar een veiliger Republiek Suriname. Daarvan geven wij de zekerheid aan onze Surinaamse samenleving. Dank u wel. Dank u wel, korpschef. De pers krijgt de gelegenheid om vragen te stellen. Per mediahuis mag u 1 vraag stellen. Aan wie mag ik het woord geven? Ten aanzien van dit onderwerp alleen de vragen stellen. U mag dan naar voren om uw vraag te stellen. U mag je natuurlijk ook even voorstellen en van welke mediahuis u bent. Natasha Blom van Apenti. Eigenlijk is mijn vraag al beantwoord. U gaat juridische stappen ondernemen. Maar voordat u die stappen gaat ondernemen, heeft u niet gedacht om eerst contact op te nemen met mevrouw Silas? Bedankt voor de vraag, mevrouw Natasha Blom. Wij hebben als Korpspolitie Suriname ons gebogen over dit vraagstuk. En wij hebben onze aanpak uiteengezet. De rest laten wij dat over aan ons juridisch team. Dank u wel. Is er nog iemand? Goedemorgen, mijn naam is Gloria Botsa van het Travasde. Thank you. U heeft gemeend deze persconferentie te houden. De mensen in de samenleving zeggen van ja, waarom ga je erop in? Maakt het misschien alleen maar groter. Klopt het ook dat er nooit iets gebeurt binnen KPS? Zijn er geen mensen gearresteerd binnen bijvoorbeeld elite team, arrestatieteam? Er gebeuren toch ook wel dingen binnen het korps waarvan u als korpschef kunt zeggen, ja, die rotte appels zijn er ook wel degelijk. Ten aanzien van uw eerste vraag, waarom ervoor is gekozen om hierop in te gaan. Die uitspraken die zijn gedaan, typeren wij als korpsleiding en het managementteam als zeer ongefundeerd, ondermijnend en ondermijnend naar de rechtsstaat toe als er wordt gesproken over personen in de trias politica. En wij hebben aanleiding gevonden om een krachtig signaal hiermee in te sturen. Dat het Korpspolitie Suriname een instituut is. Wij hebben recentelijk 130 jaar Korpspolitie Suriname gevierd. Grondwettelijk ingesteld. En wij laten niet sollen met onze integriteit. Als er misstanden zijn, worden die zonder aanzien des persoon aangepakt. En dat is het beleid dat de afgelopen periode is gevoerd vanuit mijn aanstelling als korpschef. Uw vraag was tweeledig. Ja. Er gebeuren dingen en die vraag van, maar wordt dit niet aangepakt, et cetera. Ik denk dat de pers zelf getuige daarvan is geweest. De informatie die is gedeeld om integriteitsvraagstukken aan te pakken. Maar dat de korpsleiding en kennelijk doelende op deze korpsleiding niets eraan doet, want die woorden zijn gevallen. Dat is absoluut ongefundeerd en pertinent onjuist. Goedemorgen, Zachary Hargeen van Zonweb TV. Waarom hebben jullie eerst gekozen voor een persbriefing en niet meteen juridische stappen? Bedankt voor die vraag. Wij kennen onze verantwoordelijkheid
En onze verantwoordelijkheid is op de eerste plaats om de samenleving van de juiste informatie te voorzien. En vandaar dat wij hebben gekozen voor deze aanpak. Dat is wat we moeten doen, zullen doen, om die gemeenschap, de samenleving, van de juiste en correcte informatie te voorzien. Dank u wel. Is er nog een journalist die een vraag wil stellen? René Gampers, Star News. Over dat integriteitsvraagstuk. Sinds uw aantreden was dat een van uw speerpunten geweest. Mijn vraag is, nu wil ik weten, hoeveel in dit integriteitsvraagstuk, hoeveel agenten zijn ondertussen onder handen genomen? Wat zijn de cijfers en hoeveel hadden met drugs te maken? Ten aanzien daarvan kan ik aangeven dat we een tweesporen aanpak hebben. Enerzijds een tuchtrechtelijke aanpak, soms ook een strafrechtelijke aanpak. Vaak gaan beide dus ook samen. Wat we kunnen doen is in de eerstvolgende persmoment dat we komen met de cijfers. Er zijn gevallen bekend, maar ik kan nu in de samenleving verzekeren dat er altijd een afdoening is. Altijd een justitiële, gerechtelijke afdoening van die gevallen. Dus het beeld dat wordt geschapen dat die zaken niet worden aangepakt, de korpsleiding doet niets eraan, dat is pertinent onjuist. Geen vragen meer? Een laatste vraag. Eén laatste vraag en dan sluiten we deze spoedpersbriefing. Dus ik weet niet of ik goed had gehoord, maar u zei dat u mevrouw Silos nooit hebt ontmoet in functie? Ik heb in mijn periode als korpschef mevrouw Van Dijk Silos nooit ontmoet, nooit gesproken en zeker ook in mijn vorige functie nooit ontmoet en nooit gesproken. Is er nog iemand aan tafel die we het woord kunnen geven? Niemand? Oké, dames en heren van de pers, we zijn aan het eind gekomen van deze spoedpersbriefing. Namens de korpsleiding wil ik u bedanken voor uw aanwezigheid. Zoals u weet bent u een belangrijke schakel die de gemeenschap moet informeren. Vervolgens wens ik u een fijne zaterdag toe en bedankt. U gaat nog nu weg, u blijft nog eventjes. U moet even kijken als u nog uw intakelijst heeft genoteerd. Dat is zeer belangrijk.